Je hebt geen al hier in het ziekje. Even geduld, meid. Schön, je eetje hier dan. Dit ga ik nou. Kijk je? Cool, ja. Kijk eens iets. Dat is de pinker al. Ja, shit, dat zat de pinker al. Auw! Krijg nog hier. Eigenlijk te laat. Goeiemorgen, een nije vlog. Ik ga de jeugd weer op Hello Driesen. Hallo! Dat zei ja al, dat zei tante van. En Lois is er. En Lois komt dus even, want Lois had San allemachtig mooi trui. Wat best toen mooi, dat is even een rondje. Tante vindt die zo prachtig. Wauw, en een mooie... Deze? Die is echt mooi, maar ik vind die trui en legging mooier. Oh, hier is wat zin hollen. Jou is. En hoe is mijn Ildau? Jou is. Ja. Oh ja, Ildau had een legging. Ja, dat is... En zakjes mij, hartjes. Trui. Ja, Maar die zakjes van de... hey, Hilda, die trui eigenlijk nou weg, hè? In het oranje. Ja, die hebben dezelfde. Net is maar die oren die is toe haast. Die hebben dezelfde trui. Maar ik heb peers. Maar dan was ik toch een oranje roze? Nee. Alleen van roze. Oh, roze denkt ze. Het is ook een beetje koraal oranje reden. Waar pakt hem? Doe. Maar ik liep op een night, vrouwje. Hier. Oh, Ik Maar de hier. pakt is oh, was. Hé, ik wil je wat vragen over de playback show. Kom eens een beetje aan te staan. Kom hier eens aan. Nee, maar wat vond je het leukste om te zien bij de playback show? Waar die het heel goed? Ja, Ja, ik wist het. Ik wist het. En wat vond je toen mooi om te zien, Lois? Wist wat ik ook wel heel mooi vond? K3. Wat vond je toen van K3? Ik vind wordt ze alle jammer. Wat om jou? Dat is het beste aan dit was Jankes. Ik vond ze alle mooi. Want iedereen die heel goed zijn best, hè? Ja. Ja, vond tante ook. En wat vond je van tante en Bouke André dan? Wel? Moest er een beetje op lijkt? Wie tante en Bebke? Ja. Ja, hè? Ik jij iets voor koffie, man. Ja. Wie zijn we koffie? Ja, dat de ringbel. Kost je me helpen met koffie, hè? Kost je me helpen? Ja. Kom. Hier jaar lang. Nou, ik zou zeggen via het abonneren en te liken. En ik neem je mute. Met mij. Bij mij. Ga ze dat moois maken. Ik neem haar boekjes kreur. Let me eens zitten, het staat erop. Hoi, ik ben Ildau Mare. Voor mem van Ildau. Staat dat erop? Love Ja. you. Met je bezig. Ja. Love you big time. Love you so En much. wat staat hierop? Jara en Lois ben je. En dat vind ik heel leuk. Mooi man. En nog hier? Ja, scroll nou maar in. Ik zeg je hoeveel de koffie is. Oeh, tje. Koffie. Jara. Hilda, Mare en Lois en Jara. En nou een Maak je iets van mij op school? Hoi, mem. Zie ik dat op school? Sofie. Oh ja. Hoi, mem. En Heid. Hoi, mem. En Heid. Ja. Zal ik jullie Zo. Lois en je Heid of Lois en Heid? Nee. Jim Heid bedoel ik. Jim Heid. Is Nog dat- net keer. Ik hou de hand van regen. Ik zie niks. Hallo eens. Net Jim. Oeh, spannend, spannend, spannend. Hoi, mem en Heid. Love you very much. Maar soms zijn jullie wel een beetje stout. Goh, zo eerder dit zelfs bedacht ha? Of Jara? En je achter. Ildau Nee, Mare. er zit ook nog goedjes Hilda. Oh ja, groetjes Ildau. Oh, groetjes bij een mooi hartje op de J. Dat is toch cute? Zo cute van. Cutie. Ildau Mare en Lois en Jara. Nou, dankjewel. Maar ik ben nooit stout. Ik ben altijd leer, Ildau. Toch? Meestal wel. Zo mag je van. Maak je nog maar in. Dan scroll er nog maar wat. Ik ga rijden. Was ik in scroll? Ik heb een bladje voor Lois. Zo. Pakken we nog even een pen. Kun je me al even wat schreeuwen? Even meer. Doe ik hier? Ik pak even het pen. Zo. Weer pen. Meisje, welke het doet? Nou, eens kras me hier even op. Misschien dat er het doet. Scroll maar mooi wat briefjes. Of een briefje van Saak. Saak komt daar net thuis. Oh, net op tafel. Doet er het? Ja, daar weer. Klasse. Ik wil voorlezen. Ik wil voorlezen.
Lekker. Dat mag ik, schat. Ja. Doe ik een bakje koffie. Ik krijg nog meer post. Deze keer heb ik post van Lois. Nou, eens even zien wat Lois krijgt. Serieus? Eerst Lois. Ik ga van Loos opschrijven. Loos had echt Precies dit Ik ga zijn. gewoon opschrijven wat Loos zei. Love you big time. Soms stout. Wat verdikken. Groetjes Lois. PS en ik vind tante haar bekers mooi. Oeh, dat is mijn bekers mooi. Oh, love you. Ik vind tante haar knekkies mooi. Had ze het al zelf bedacht? Oh, schat. Tante is gauw niet verkeerd. Die is terug naar het scherm. Hi, mem. Mem is de allerliefste mem van de hele wereld. Dat steelt er net. Oh. Love you. Big time. Dankjewel, vrouw. Ja, dit vind ik wel leuk. Wat doe je toe? Ze is toch niet te veel meer dan ik die. Snapje, denk. Ja, dat is van de snaps, jong. Ben je een hele leuke snap van de ringcamera, hè? Ja. Let er weer op zo wel even zien. Oh, shit. Daar ben ik. Daar ben ik. Zo is Maar dat zat erbij. Oh, jongens. Zullen we shit hij er komt? Neem maar een handje onder u. Maar ik wil poetsen. Komt hij er al aan? Nee. Oh ja, er komt een snapkameintje van oma Janke. Komt hij al? Hij bloot die man. Door de lange, hè? Oh. Waar had ze filter op in Holland? Die is echt net goed. Zet die daar maar even. Ja, net. Sorry. Doei. Zo, daar weer. Dat weer hem. Waar wil mijn Mie een masker knutselen? Oké, kom maar. Mevrouwtje. Maak het dan wel eens een sticker. Ja, volgende. Komt u maar, madame. Hoppatee. En wie had dus geen stokjes, maar we kunnen wel met rietjes doen, hè? Ja, ik kan wel zelf Oké, ik zie hem even zien wat ik zie hier. Het ziet er heel makkelijk uit. Nou, nog zien dat het extra is. net lief. Wat is net leef? Lois brengt mij. Je kent al hier in het ziekje. Even geduld, meid. Lois mij in het ziekje, Jara, Ildo en dan als laatste man. Vind je dat grappig? Oké. Nou, dit hier is Sjoerd. Trek die loeks die handen op. Dan knip ze hem uit. Een eetgatje erin knippen. En dan kies je hem zo versieren als het was. Dat kun je zelf weten. Plak de toenmon op een vers. Een stokje erom. En dan zijn masker. Dus dat geven we een ziekje. Ik wil blauw. Blauw. Ik ga Maar we eerst dubbelvouwen even mee. Maar het trekt toch weer een hand toch? Dat kan het. Of maakt het niks uit? Oh ja. Ja, zo. Maar ik heb wel zo'n look of lukt dat bij links. Ja, ik kan je zo helpen, ja? Ja, oké, dat kan. Ja, zeker doen. En mijn tas? Dat Moet die tand oppassen dan? Ja, dat ben ik heel benieuwd naar. is Dit doen we maar. Even alle Oh, als de vingers jaren erop worden. jongen. Zo, ja, roos. En tante Hilda had blauw. De ringvinger. Nee, ja, blauw. En de pink. Dat denk ik. Tada! Maar waar is de overkant van blauw? Nou, we nu knippen. Wat er hier achterom komt blijven. Dan knippen we eerst die pink uit. En wat gaan we dan? De ringvinger, hè? Ja. En wat krijgen we dan? De middelvinger. Dan moet je ze even opstekken, hè? Nee, de middelvinger mag je net opsteken. Nee, dat is net netjes, hè? Nee. En de wiersvinger. Die is ergens net touwwiezen van die daar. En een tongma. Die kennen ze van toppie. Kennen we er maar. Of net goed. Of ja, toppie. Of moi. Wat jij die was? Doe maar eens hier. Hè? Shit, ik is op saai even opgaan. Dat is een Sahara, hè? Dat is wel heel leuk, jongens. Shit, nou, maar dit zie je vouwen, maar met een shit. Dat is echt wel grappig, hè? Lijkt het echt wel een keuze, toch? Ja, daar komt die uit, hè? Shit, in je eetje, dan. Shit, dat ga ik nog. Weet je? Cool, ja. Lijkt er eens iets. Chicste verjaardag laten we zien. Tante knipt 10 suiker yellow is. Laten we eens even zien. Staat er een zien? Dat is een placement of zo. Jawel. Ik maak Dat is je een hetzelfde handbal, als het start. Nou, maar doe eens even zien. Maar er een zien. Is dit wat?
Ja. Ja? Maar, is het om versieren? Maatje? Zie maar even. Kun je hem zo versieren? Oh, Hilde was net verder knippen, want ik dat er stikken. Dus ik knip hem stikken, hé. Zijn jik is wel in knippen, dus ze. Maar die, als je daar steeds die vinger eraan knipt. Waar is de pinker aan? Ja, shit, dat zat de pinker aan geknipt. Was er meer eraan knippen? Er bloot niks van die masker, hoor. A few moments later. Ik ben op de night. Nee, ik die eerst. Lip je maskertjes eens even zien. Shit, die is toe. Ik ben En dan was Riede waar is. Waar ben ik? Waar ben ik? Daar ben ik. Hallo. Hallo. Ga je Oh, ik word even goed zien. Oh, Loos had mooi de nageltjes lakt, zeg ik. En Loos en Jara had 2 stokjes erom, hè? Ja. Oh, Jara had mooie versieringen erop. Let eens zien, Hilde, hoe ziet die eruit? Oh. Shit, pak mij maar eens even. Een hele grutten gaan staan. Met een volle grutten nog handen, hè? Wow. En dat met mijn Hilde hadden. Tadaa. Nou, gaan we samen maskertjes maken. En jongens, er is weer een nieuwe chill uit. En zoals altijd blijven we daar even maar zo aan terug natuurlijk. Even zien. En deze heb ik toevallig vorige week toen zien. Want vorige week toen ben ik naar de musical, de Tochtwest. En daar wie dit Frank, hè? Die jongen het kunst rijden. Die kon het heel goed. Al die pirouetjes en hoe de vleren van alles en nog wat. Ik vond het een hele leuke musical. Die wel heel volle beeld, volle muziek, volle van dit. Dus echt van alles. Maar het weer een schitterende jongen en ik hier het net missen wil. Ik vond het echt heel mooi. En vooral het kunstring vond ik heel mooi. Oh, een gedichtje. We beginnen met een gedichtje. Was toen vallen of ze was de beurt een... Ja. Piero Jansje. Jansje mag graag vjurken stoken. En zie dochter dan ek vaak. Neemt wat toekjes en wat houtjes, vuur erbij, het baant omraak. Als liedvanken, liedsebrandjes. Deze was dolk. Ja, olielamp. Olielampen, Dit. keerske kleer. Dit is Maar dat wie wel. vanzelfs voor eventjes. Ze wil Nou, grutter, dit is- ze wil meer. Na het keerske kwam de vuurgoor en vanzelfs de iepen hut. Doe het skorken van de boerman. Deze fik wie aardig grut. Naar een tjerke en een Wenwijk kwam de bos wie bakken vingen. Daar had ze een ier van zitten. Dat wie je verschillingen. Dat we haar verzinnen in. Ze hier een heel bosje in de bron zitten. Ze moesten hier in de bar. Nou is Jansje een oud wiefke. Giet nog wel eens in de fout. Begint weer op een nijte fikje. Is alleen net vertrouwd. In te huis van vuurkestokers viel ze haar nou goed plak. Helpt ze kok wie het lampje Flambierien. zo komt ze on haar geraak. Hoor die Piero Jansje toch. Boefke, boefke, boefke. Even zien, wat hebben we nog meer? Ja, wist je hem wel dat Friesland ook een vulkaan had? Wist je hem wel? Zal ik eens vertellen? De Zuidwalvulkaan. Als het om een vulkaan denkt misschien net voor een dadelijk zo'n Nederland en misschien ook net in zo'n Europa. Dags binnen er in Europa wel meer dan 100 vulkanen. Het bekendst binnen de Etna en de Vesuvius in Italië, die nog heel tijd actief binnen. Tegenbijhoes binnen ook vulkanen, maar die binnen net meer actief. De Zuidwalvulkaan is een derde vulkaan in Friesland en leidt onder de Waadzee tussen Haas en Vlieland. Ja, hier. Hij leidt er. Even zien. Als het witte was waar de vulkaan precies leidt, zie je dan even op Wikipedia de coördinaten. De 150 miljoen jaar oude Friese vulkaan waard zo'n 50 jaar lang om Dutsen. Jertiets had er een bergwest, maar met de tijd binnen er ierlagen om Hinnekaan. De vulkaan leidt Joetendij op zo'n 2 kilometer diepte. Oh, hier is ze. Lisanne speelt in de tocht. Is dat wel cool, hè? Ik vond haar kleding zo mooi. Ja. En ze spelen eigenlijk... ja, er wie een groepje vrienden en de hoofdrolspeelster hier rozige kleding aan. En zie je dan de jongere versie van de hoofdrolspeelster. Dus die is heel goed, heel leuk. Ah, ik zie een rekking. Tja, waar dit? Tante? Wie met de luchtjes? Even zien, wat gaan we nog meer? De chillste podcast. Hij ons even naar de chillste podcast. Ik ben 2 collega's van mij en die doen elke week een podcast. Dus dat is echt wel leuk. En scouten met Berend. Het is nou ook op Omroep Friesland. Ja, dat zie ik zo met volleybal. Mijn volleybal, wie je dat? Ja, die heb ik zo. Doet het echt heel leuk. Echt een heel leuk baasje. Nou,
En vanzelfs Sean Junior. Altijd leuk. Ja. Nou ja, jongens, zoals ik zei, het boekje zit echt vol leuke dingen. Dus ik nog wat speeltjes en zo wat. Stripjes, van alles wat. Dus lezen, dit shit. Wat ga je doen, Lois? Vertel eens even. En de meeste alleen nog op een kleedjes en de kersen staan. Ja. En tante Sue muziek. Nou, ik dacht ik maar. Waar kunnen we dan helemaal heen? Laten we even zien. Waar gaat het paardje los? Ik ga achter Lois hoor. Ja, weer ja. Oh, hier helemaal door de hal. Wat een mooi paard. Ja. Ja, kom maar. Oh, en dan is de bed als je hem hoes. Daar ben je veilig. Zoekdekking! Het is al eten. De vloer begint te koken. Vloer is lava. 4, 3, 2, Oh, net! 1. Goed zo! Zal ik weer dat zetten? Tada, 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 tada. Eigenlijk te laat. Oh, zeg je, jij hebt geen trampoline, hè? Nou, die Bef, nu weer wel even, denk ik. Ik zal even de laatste bitjes oproemen. Ja, kun je maar, schat. Je mag nog een tropbladje. Tante zit in oproemen. Tante is al helemaal wurg. Wil je nog maar een rondje? Zo, dat lijkt het alweer heel oors. Dan maak je maar eens even zien. Dat is toch leuk, worden? Heel simpel. Kun je gewoon maar wat papier en potleedje en wat kleurtjes eraan. En nou, die vrouw van mij wel van me. Man, ik had er hiervan. Ik had door liep. De kachel zit hier erbij. En wist dat je vloer is lava te doen en Just Dance. Ik zal even met iets hier bezig. Zaken die is mooi te watchen trouwens. Want je denkt, waar is die jongen? Dat is de watje. Die kreeg ik een appje. Maar ik stiet mij wat zaken met Jong trainen. Dus dan moet dat op 10 kleren. Van nou succes. Vond je dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtje omheen. En via het net de chill te downloaden. Verblijf op tablet of telefoon. En naar je chill vlog. Hey hoi.